Het is ik lekker met cola 80% uit Tsjechië wordt. Geweldig. Nou, goeie meesken. Leuk dat je weer even jongen naar een nieuwe video van de Frieske Vlogger. Ik hoop dat je hem hele noffelijke kriesdagen gehad. Ik zelf in elk geval wonen. Ik ga lekker op Dietenwest met het gezin, met de hele familie. Dus dat weer tieren noffelijk. Tijdslink kreeg ik al eens een reactie van: ga nou alsjeblieft naar de Jouwerta. Nou, dat werk van een van de leden. Dus ja, dat mij een luisteren. Ik al een beetje, of ik viel me eigenlijk al een beetje schuldig. Zo van: oh, ik ben er eigenlijk naar het west. Dus het is nou echt wel even tijd. Wie het wel wiet op de Jouwer. En daarbij ga ik de meesten vragen naar Dry January. Om maar even op zijn goed Engels te zeggen. Ik ben nou dwaande met een video daarover. Ik zit er nog denken om mezelf misschien ook wat om te dwaan. Aangezien na enige onderzoek ik zelfs een redelijke innemer ben. Ik ben een zogenaamde overmatige drinker en een zware drinker tegelijk. Dus dat gaat hartstikke lekker. Dus misschien moet er wat verhoring in komen. Nou ja, zo zei je, show deze video. En dan wees ik je hem, zou je zeggen, dan heel nog wat uiteind. Maar ik hoop eens varieteerd nog een keer weer online te wijzen. Dus veel plezier. Geweldig. De Jouwer. Ja, draven. Nou, check je hem zo, hè? Doei. Doei. Doei, Filip. Doei. Zo. Veel plezier met de Frieske Vlogger. Ja, dankjewel. Hey. Hoe is het 40 jaar al? Het helpt bij Jouwer als muziek in de Haardstritten. Ik zeg Haardstritten, maar ik moet eigenlijk zeggen Midstritten. Maar dit is de Midstritten, hè? Ja, doei Filip. Doei. Beste. Maar goed, dit is dus de Midstritten op Jouwer. Het is een beetje een leierige... Ja, wat is het eigenlijk, joh? Het is een soort waasje. Het is nog maar Jelwe al, dus het zijn nog wat resten. De kriesdagen ben ik correct best. Ik zou de walje koeken weer hier al weer opbouwen. Hier een gebakkraam. Goeiedag meneer. Goeiedag. Mag ik je wat vragen? Nou. Ik maak een video hier op een Jouwer. Ja. Je hier altijd met de walje koeken op een Jouwer? Ja. En wat is nou zo leuk om die Jouwer? Nou, wij wonen hier ook, dus... Oh. Ja, hè? Ja. En heb je de beste walje koeken van de Jouwer? Dat zegt men. Oh ja, zeggen ze dat? Ja, dat zegt men, ja. Dus, oh, ja. Ja. En ik heb nog even een orenvraag. Doe je ook mij een Dry January? Wat is dat? Oh, je kent het net? Nee. Oh, dat is dan dat meestal een maand geen alcohol drinken in januari. Oh, nee, dat doe ik niet mee. Maar ik ben helemaal geen alcohol drinken, dus het ene biertje wat ik drink, dat zet gezoot aan de dijk. Oh. Oh nee, drink je net z'n volle? Nee. Nee? Hoeveel drinken we dan gemiddeld per weekend? Nou, misschien 4 biertjes. Ja, helemaal nee. Ja, misschien één colaatje. Maar voor de rest niet. Nee, ja. Roken doe ik ook niet, dus daar hoef ik ook niet mee te doen. Ik heb nog nooit geloof van mijn leven, dus... Oh, dat zou het succes zijn. Ik kan ze voorbeelden nemen. Ja. Nou, tegen dank. Ja. En de succes, daar komen we dagen met de waaien koeken. Ik zit als je collega's stuk op water genoemd, gewoon. Ja, luister even mee, Steven. Ja, luister eens stiekem mee. Houden we wat zin hoor? Houden we wat nog doen, een oliebollenverkeer? Allemaal aan de oliebol. Het zijn de dagen van de oliebollen en waar haal je die? Natuurlijk aan de oliebollenkraam. Vers en traditioneel. Fijne feestdagen en een gelukkig 2024 voor iedereen. Is dit nou de drukste week voor jou? Is dit de drukste week? Dit is de week van de oliebollen. We zijn er helemaal klaar voor. En nou ja, ga met die banaan. Nee, ga met die oliebol. Succes! Hoi! Ik sta hier nou in de midstreed, dan doe ik mij zo met de fiets blijkbaar hoor. Ha, goeie? Goeie. Nou, met de goeie van iemand bezig? Ja, altijd toch? Ik sta hier nou eigenlijk op het fietspaard, had ik het idee. Dat lijkt me zo. Ja, dat is op een fietspaard. Je mag dus geen auto's in de midstreed komen, denk ik. Ik ga met die eens jongen, dat zullen we net. Maar fietsen dus wel. En ik sta nou eigenlijk een beetje op het fietspaard, had ik het idee. Blokkeer je de boel. Ha, goeie? Goed man. Ha, goeie dag mevrouw. Mag je wat vragen? Oh, snel. Snel even. Ja, doe je ook mee een Dry January? Nee. Nee, dat doe ik net al mooi. Nee, we hebben net. Oh. Of drink je hem net zo volle? Nee, ik drink net zo volle. Nee, dus... Ben je net nedig? Nee, het net nodig. Nee. Oké. Dus... Maar, waar wist je overal? Ik ga een YouTube kanaal, de Frieske Vlogger. Oh, echt? Ja, inderdaad. Ja. Ik ben nog even in... In Jouweren? In Jouwer, op Jouwer, ja. Dus. Ja. Nou, kom je net zo vaak hier. Dus, nou, dank u wel. Je komt hier te Jouwer net? Nee. Ik heb nog heel lang in Jouweren wennen. Oh, oké. Nee, ik ben hier nou wat zien hier ergens hoor. Dus, maar ik werk hier wel. Oh, zo, oké. Dus, nou, ja.
Maar waarom Ja. denk je het? Ik zie op fietspaard denken, nee? Ja, zeker. Maar het is nog net zo heel druk. Nee, het valt dan. Maar ik hoor ik wat ronddenken. Voor ongeveer wat hier hebt zien. Oh, dat is een riepen. Ik ben vist betierd, Jere. Ja, maar het is Jongen, wel jongen. mooi, toch, Jere? Ja, zeker. Ja, heel mooi. De middenstrijden, hè? Prachtig, hè? Dat is elke keer, hè? Mooi versierd inderdaad. Muziek op achtergrond. Sfeervol, Jere. Zeker. Hey, veel succes. Ja, hetzelfde, hè? Hoi. Dus Jere, goeie. Oh zo, hadden jullie een soort van boertingen. Goedemiddag. Maar het is een beetje weer, jongens. Het regent een beetje. Wat minder. Ah, goeie mevrouw. Maak je wat vreetje, mevrouw? Ja hoor. Ik maak je een video hier op jouwe. Ja? Kom je ook de jouwe net? Nee. Nee? Leeuwarden. Dus waar komt het vandaan? Leeuwarden. Oh, en waarom gaat u dan naar jouwe toe? Even snel boodschappen doen, want zij gaat logeren bij een vriendinnetje. Die komt uit Leeuwarden. Oh, zo ook. Ja, vandaar moest u gewoon even zijn. Ja, ik versta wel Fries hoor. Oh, ja, sorry. Ja, ik schakel dan gauw weer hoor. Goed uit Ja. net, hè? Je praat geen Fries? Nou, dat klinkt niet. Nee, wat dan? Nee, er gaat Amsterdamse accent doorheen. Daar kom ik oorspronkelijk vandaan. Ja, maar je spreekt dus toch wel een beetje Fries? Ja hoor, ja. Oh, dat is wel leuk. Ja. En nog een vraagje. Kun je ook mij een draai January? Nou, ik drink sowieso niet zoveel. Ik drink alleen eigenlijk met de kerstdagen, heel slecht. Ja. En in de zomervakantie. En voor de rest drink ik niet. Nee, hè? Geen behoefte hoor. Nee. Want ik zie jullie op internet en ik ben toch een soort van overmatige drinker, had ik begrepen. Dus, Oh, echt? Ja, ik ben een soort soeplap. Je Ja. praat er nog mijn soeplap. Nou ja, maar in de kerstvakantie doe ik mee. En in de Ja? zomervakantie ook, maar voor de rest nee. Nee, dan drink je ook gewoon net. Oh, Niet, nee. Nee, je had er geen behoefte om verder? Nee, vind ik niet gezellig. En dan moet je zoveel dingen nog doen. Dan wil ik ook gewoon mezelf fit voelen. Dus dan... Ja. En als je nog wat drinken, drink je dan om het lekker vinden of misschien ook om het effect? Nee, omdat ik het lekker vind. Want ik drink er altijd heel veel spa rood bij. Omdat ik dus niet van het effect hou. Ik denk dat ik daarom voor de rest ook niet drink. Ja, Nee, oké. Ja. Hoe zit het op fietspaard, heb ik het idee, maar... Nee, nou, dat gaat goed. Oké. Nou ja, goed die hè. Jouw drinken is gewoon net zo vol. Dat scheelt. Ja, ik ben helaas toch iemand die het blijkbaar heel vol drinkt, had ik zien op internet. Dus, Nou ja, als je er zelf goed bij voelt, dan is het niet zo erg. ik voel me op zich nog wel goed, maar ik vind het eigenlijk niet goed bij de herfst. Ik zie het zelf denken van, ik wil wel mij een dry January. Ik denk van, minder orenmeester die misschien wel mij doen, die misschien hetzelfde maar... Ja, dat doe ik dus wel, maar dat doe ik altijd al eigenlijk. Ja, je doet de standaard gewoon op mij. Ja. Het is voor jou meer wet August en wet Christmas. Juist. Nou, succes hè? Ja, En fijne bedankt. dag. Ja, Ja, graag dank gedaan. wel. Je weg hè? Hey, hoi. Misschien een beetje gek om te zeggen wet Christmas en wet August. Oh, ongelooflijk. Goedemiddag. Oh, zie, dat is natuurlijk een verwijzing. Dit is goedemiddag. Het is een verwijzing naar de midstrit hier. Goedemiddag. Nou, goeie. What's up, One Toys? Nou, een skimmeitje? Hoort er ook bij, hè? Oh ja, de camera. Ja, want natuurlijk zien wat op de camera gebeurt. Ik mag zelf geen droommaatje jagen, want het is een beetje weird, hè? Oh, maar ja, weet je, dit is een droog doekje in. Het is huisdroog. Ja? Dat is voor mij. Wat best aan doen? Ja, ik maak een video. Ik ga een YouTube-kanaal, de Friese Vlogger. Oké. Ik ben telkens meesten. Ik heb wel opnemen, zo. Ja, nee, hoe Ik ben nog op een jouwer. Er zijn telkens meesten die vreden om me van geen keer naar de jouwer taal. Want ik praat vaak met de meesten op straat, hè? Zoals nodig zeggen. Ja. En dan heb je een meester die kwam hier uit de jouwer. Die zei, kun je alsjeblieft een film opnemen in de jouwer? Nou ja, wie is er? Dat best er al, hè? Ja, dat ben ik al. Ja. En jij ben hier van ondernemers hier? Ik ben een van de De ondernemers. Top One Toys is van jou? Ja. Oké. Ja. Nou, hoe is het nou hier om in jouw winkel te houden? Ja, perfect. Ja? Ja. Mooie plek, toch? Kijk even hoe mooi de straat eruit ziet. Ja, mooi versierd, hè? Ja. Want je zit er ver bij de winkeliersvereniging of zo. Iedereen in de straat zit bij de winkel. Ja, hè? We zien regelmatig horen al deze versieringen hier. Hè? Mooie snierpop, zoek je vanaf de snierpop. Ja. Ja, dat werkt het wel? Ja, werkt zeker. Nou ja, ik denk dat iedereen in Friesland dit weekend nog of deze week nog naar jou komt. Ja. Dat denk ik wel. Ja. En Ja, zeker ik ben- na dit filmpje. Ja, ik ben er ook al, hè? Dus, Dacht ik. ja, nee, dat is Ja. ook zo. Dit, hè? Met, Ja. Ik heb een orenvraag, want ik kom bezig met een orenvideo. Doe je ook gewoon Dry January? Weet je wat het is? Ja, ik denk dat ik een borreltje mag in de januari. Ja. Ja, nou, ik denk dat ik me er wel redelijk aan hou. Oké, ja. Redelijk, Of ben je ja. gewoon net zo'n drinker? Ik ben niet zo'n drinker. Nee? Nee. Ik ken niet zo vaak dorst. Ik ben gek op Rivella. Oh ja, zeker. Ja, een man die zou een keer Friese landwijn, Rivella. Ja, en natuurlijk, als ik nou roep naar een Weduwe Joustra, maar dan halen ze het straks allemaal in Sneek, dus dat moet ik niet melden.
Nee, zo. Oké, dus Ja. je had er net zo volle behoefte om, zeg maar. Nee. Dry January is toch vaak een beetje voor de meesten, zoals ik zelf zeg, die misschien toch wat te volle drinken over het algemeen. Ja, maar ja, wat is te vol, hè? Iedereen moet het zelf weten. Ja, nou ja, ik zei op internet wel bepaalde, dat je 21 glazen per week drinken, dan ben je een overmatige drinker, ga ik zeggen. Dus, Dan heb je wel wat meer dorst dan de gemiddelde Nederlander, denk ik. ja, dat denk ik, ja. Ja, dat zei ze. Dat is Maar de huisarts zei toch ook altijd, je moet goed drinken? Dat is typisch een Fries uitspraak. Van, iedereen praat van mijn soep, maar niet van mijn toast. Nee, dat bedoel ik. Ik ga gewoon meer toast dan ik Ja, absoluut. Ja, misschien dat ik wel, ja. Nou, mensen, ik wens je een heel fijne weekend van Hart Nee en Nou, voor een gezellig idee. Ja, nou, jij hetzelfde. Nou, dank u wel. Ja. Dank. Klinkt niet in het Fries, hè? Wat zei Het klinkt geen Fries, hè? Wat je over praat? Ja, wat ik praat. Nee, wat is het dan? Staats. Ja, daar kom je ook aan. Ik ben Harlinger. Oh, Harlinger, ja, zo, ja. Harlinger. Ja, want in jouw praat het over Fries, Ik toch? praat van Fries, ja. Ja. Maar ik ben Harlinger. Ja, nou best. Ja? Succes, hè? Oké. Succes, ouwe zoon. Ja, dat weet ik. Ja. Nou, op sodemieters hebben we dan. Hoi. Hoi. Dit is Sjen. Want ik moet je net... Goeiedag meneer. Goeiedag. Mag ik jou wat vragen? Ik maak je een video hier op jou. Ik praat even met de meesten op steden. Ben jij een jouster? Nee, Nee? Wat ben jij dan? langwaardig kom ik bij. Oh, ik kom je lang waar. Ja, oorspronkelijk ook net, maar toch de wijn op vliegt. Ja, hè? Nou, hoe is het niet lang waar? Rustig. Ik wil zeggen, dat is vooral een toeristisch dorp, dat is ook zoiets, Ja. dingen. Oké, Ja, maar dit had zich charme. Ik wil verenigingsleven. En, ja. Je zit bij de verenigingen daar in Langwaard? nou ja, ze binnen wel en ik ben ook weer erbij. Ja, ik denk om houden. Kom maar. En ik ga even vragen, hè. Doe je ook gewoon Dry January? Ik moet eerst weten wat het is. Oh. Dat is, jongen. Dat is mijn zoon, die komt, die wint in Del. Nee, Dry January, dat is 3 januari is het eigenlijk, en dan drink je geen alcohol in januari. Nee, Of drink je ook sowieso net? jawel. Maar doe je ook mij dan een Dry January, of niet? Nee, Nee? nee, dat is bij gelegenheid. Ik ben, ja. Je bent geen zwieren drinker. Nee, maar ik een blauwe knoop, maar ik ging een heel onthouden dus. Ja, ze hieten dat vroeger, hè? De blauwe knoop. Ja, Ja. Hou je er bij zitten dan in? nee, Maar was van je het? jawel. Ah ja, maar ik kom uit de Noordertijd. Ja, de blauwe knoop, ja. God. Dat ik ook nog wel inderdaad, ja. Je hebt al een beetje langer hoor, die ik altijd blauw, van de blauwe knoop en zeg van, dat is wat zuurtjes of zo. Maar. Ja, maar dat scheelde ik van streek tot streek. Ik bedoel, wat ik bijkwam, dat was een soort vereniging, dat waren geheelonthouders. Ja, hè? Je moest niet een geheelonthouder wezen om er lid van te wezen. Oh ja? Een zangkoor en dat soort dingen. Oh ja, dan mocht je niet drinken. Nee. Oh, wat apart. Maar weer een bepaalde buurt dan? Of weer het dan echt? Nou, dat weer dwarpenwoord, dat kwam er een soort voor. Waar weer het dan in? Lekker beljauwd. Lekker bij jou. Dan moest je een geheelonthouder wezen om bij de zangkoor te maken. Ja, dat speelt ze weer. Dat Was weer. begon te mooi te jong, denk ik. Of je in de hut. Ja, ja. Zo, dat ga je nog met auto rijden. Nee, zeg maar eigen drank hebben, want dan doe je rare dingen. Ja, gevaarlijk, hè? Ja. Nou, prima. Tegen dank. En dus de groep graag lang niet. waar. En succes. Ja, dank u wel. Jo, ik. Hoi. Hoi. Nou, we zijn ongeveer, denk ik, op de helft van de Midstritten. Bij de Hema en de Blokker. Goeiedag mevrouw. Hey. Zo. Zijn er overal muziek hier op de achtergrond? Ik weet niet dat dit nou stokvrije muziek is of dat ik daar ook net meer een advertenties voor deze video zetten kan. Geen idee. We maken het dan weer uitfilteren. Maar het zal wat afvallen, hè? Ik denk het. Een van de mooiste dingen natuurlijk van de Jouwer is die prachtige toer, hè? Het is een, ja, ik weet niet meer hoe het er giet eigenlijk. Maar het is weer een opziekje, jongens. Kan ik het de hals onthouden? De wereldwinkel hier nog even. Oh, zo. Dit ding om klaar zetten. Ja, lukt het? Wat is dit? GPR. GPR Jouwer.
Dat, nou, dat is van Belwinkel. De GPR. Een grappig zie ik ons gewoon van Wenhoes die ik het doen. Wat zei je? Nee, de Friese vlogger praat je om mij. Oh? Ja, waar zie je naar de slager? Ja, ik zal even naar de slager. Wat zie je dan? Ja, ik zal nog even wat een mooie rollade ophellen voor de hot naai. Oh, lekker. Ja, dat is wel lekker. Ja, heb je goede kriesdagen gehad? Ja, ik heb een hele leuke kriesdagen hoor. Oh, wat hebben we hier dan? Ik ben de eerste en tweede kriesdag naar mijn mens, dat was in Skatsenberg. Oh. Die werd zo om haarzelf. Ja, weet je gezellig? Ja, dat werd wel gezellig. Nou, mooi. En toen ook al een rollade gehad net. Meer heel lekkere rollade van om een veldman. En kom de weekend heeft ze dan heel druk, maar dan zal het nooit naast de vrouw werken, want dan moeten ze hele rollade nog even klein matje. Ja, en bakken jullie zelfs die rollade nog niet? Nee, die lees ik van Trommy man. Oh ja. Hey, en hoe is het dadelijk weer januari? Doe je ook mij een dry January? Maar ik weet niet wat het precies inhoudt. Nou, dat is dat je in januari geen drank drinkt. Nee, maar ik drink altijd in de kolenmerenbus. Dat vind ik wel een lekker drankje. Ja, drink je een product ervan of niet? Af en toe. Zoals allemaal dan drink ik het wel even. Dan neem ik het wel even lekker in. Ja, hoeveel drink je er ongeveer dan? 2 of 3, maar het is ik lekker met cola 80% uit Tsjechië was. Zo, 80%? Ja, en dat met Coca-Cola, dat is wel heel lekker drink. Ja, en hij wel eens het idee gehad dat je te volle dronk, of niet? Dan merk je dan gauw aan, maar dat je te volle stroom in nog van 80%, ja, dan ben ik gauw dat je net wat zweverig wordt. Nee, dat 80%, dat moet brullen, net, dan mag je net verkeerd mixen. Nee, maar ik heb een speciale maatbeker glas met streepjes erop en dan heb ik 2-3 streepjes met iemand en dan heeft ze precies de goede maat. Ja, dat is net puur drinken. Nee, vuur dan lig ik alweer middenmiddag, maar dan ben je net weg. Maar dan je dat eentje doggen, dan lig ik als hier de hele binnenin, dat is dat helemaal verloren. Ja, dat snap ik wel. We hebben wij dan dat spul? Uit Tsjechië bij Rakkenis. Vlak bij Praag en derde kost een fles stroom 80%, omrekend 11-15 euro. En hier bij de Mitra, bij Bosma, kost het meer dan dubbele. Ja, maar goed, dat kan je net verrieden natuurlijk. Nee, de Bosma drankhandelzaak hier, dat is dichterbij. Ja, zeker, ja, dat denk ik nu wel. Oké. Maar de rokerij in Tsjechië, in Rakkenis, bij Praag, de slof sigaretten kosten daar nog €4 en jullie kosten meer dan de helft van dubbele, want hier is die azijns. Ja. En dat heb je daar in het buitenland net zo erg. Maar ook is andersom, hè? Ja, nou ja, maar het is nou net, maar alles is slecht. Te slecht eten, te slecht drinken, te slecht roken, alles is slecht. Ja? Ja. Nou ja, dan kun je misschien beter net wand dan roken toch? Of roken joh? Ja, ik rook wel, maar ik rook net vol een 5 jaar al nooit. Oh ja. Snap het. Nou, Bert, ik wens je een hele noffelijke ierwisseling. Jong van hetzelfde. Ja, tegen dank. En Rolario lekkers meidje. Ja, dankjewel. Ja, moet je. Onsje. Ja, dat is ook een verder in hier met strijden. Hè? Van net? Ja. Nou, dat is ja. heel mooi op nog. Ja, net dan. Hè? Kom ik nou even niet in beeld? Ja, dat is. Ja. Doei. Nou, nog een dag, hè? Dit praten we jouwen. Museum Jouwer hier ik nou wel. Oh, steek de tabaksfabriek hier. Dus ja, dat die ook tabak hier is ik net zo gek misschien.
Oh ja, ze eigenlijk nog een evenementenkalender hier. Misschien van de Midsteden, een evenementenkalender. Wat hebben we hier in december, jongens? Winterevenement en bak. Oh ja, lekker bronnen. Oh, dit is de Boxing Days. Alles in de tent, 50%. Alles in de tent. Alles in de tent, 50%. Goeiedag, mag je ons vregen? Nee. Nee? Oh. Oh, de heer West, joh. Zijn er vuurwerk afstutsen? Er is hier vuurwerk West. Shit. Voor de Cambuur kijken. Zo. Ach, heerlijk. Het Menno Simonsplein, tuurlijk. Menno Simonsplein. Tuurlijk. Menno Simonsplein. Net wiet, hè? Maar vroeger ging ik naar de ministertjerk, hoor, net mee, hè? Maar dus mem die we doen niet. Bij de ministertjerk in Rotteval en in Ruisterveen en ik nog in Damwaard nevens mee. Zie je wat in de Westerijn. Dus ja. Dus, oh ja, je zit ik wat te huur hier. Je kan je nog een winkel en dan denk je van, goh, wat is je leuk in je houden. Je kan je ook nog een winkelpand hier. Ja. Hoe heet dit ding nou? Oh ja, dat is ook zo mooi. Ik ben eigenlijk nooit echt West eigenlijk, maar dat is wel een mooi ding volgens mij. Dit is een mooi Ierse pub hier. Dat wordt drank, hè? Oeh. Ik ging al wel zin om Guinness. Het is nog maar al woorden. Nou, die is al woorden. Maar goed. Shit, het ziet er ook zo lekker uit al, ja. Hè? Slaantje. Slaantje. Oh, je kan ook wat huren hier. Nou, er is wat meer te huur hier. We komen nog een beetje in het te huurhoekje hier. Hier is ook nog wat te huur. Oh ja, dat is een beetje een slogan hier. Hè? Ja, dat is een beetje de anti-slogan of zo. Hoe ze dat even nemen, deze tactiek. De slogan van Joure is dit. Joure heeft geen slogan, no. Joure heeft koffie. Ja, ik vind het net zo goed. Ik weet net zo goed wat ik daarvan denk, maar... Vind ik het nou een hele goede slogan of net? Ik weet het eigenlijk nog net. Daar ben ik net helemaal uit. Het is net iets dat we nou pakt. Dat ik het daarop horen. Het is zo'n mooi ding als het is. De Tour van Joure, de jouwste Tour. Oh, die is gewoon de jouwste. Die is gewoon de jouwste Tour. En ik word afvreden. Wat is het? Die is gewoon de jouwste Tour. Goeie. Wat zei je? Het Minnewaard ben je wel op. Ja, dat Minnewaard is net vol hier, hè? Nee. Maar ja, die een heel mooi tas trouwens. Hè? Een heel mooi tas, lang was die er ook nog. Ja. Zoek ook een foto van het plaatje hier. Mooi. Net om zielen. Hè? Oh, net om zielen. Ah, die vind ik leuk, Die is leuk, ja. Want die Joure had ook een slogan, zei ik. Dan zei je van Joure heeft geen slogan nodig, Joure heeft koffie of zo, zei ze dan. Oh, ja. Dat hamster ik niet. Ja, nou, succes, hè? En nog een inwisseling. Joure had geen koffie nodig, Joure had een slogan. Nee, dat klopt helemaal niet. Dat klopt helemaal niet. Huh? De bloemstaling. Dat is een machine. Zo. Het is wat meer waar hier. Meer waren op een lemmer, zei ze, maar het is ook meer waren op een jouwer, zei ze dan. Zo, wat doe je? Dat is een machine, want het waren wil ik het net echt maar hoort. Maar geen idee, ik wat Duitse invloed neer de machine. Gewoon een zo'n Duitse kroeg hier. Zoals iemand daar maar inspeel je op de Duitse markt. Die direct wel misschien op de deel komt in een simmerting dan vooral. We hebben echt Schnitzel, verschiedene Schnitzels. Die Gaststube. Deutsche Spezialitäten. Dat kunnen we eens een stukje Duits maken. Ik vind het wel een sterk concept. Een biergarten heb ik nog met biergarten. Een biergarten, ja. Dat ga je al weg. Helemaal weg soepen. Dat is soepig altijd. Dat is soepig altijd. Ja. Ah, goedemorgen even meneer. Sorry?
Nee, ik maak je een video hier op jou. Slecht weer een foto's maken nou, hè? Ja, het is echt waar van niks, hè? Dat is helemaal niets, hè? Nee. Oog krijgen van de jouwen. Oog krijgen van de jouwen. Wat zeg je? Het oog krijgen van de jouwen. Oh, krijg je van de jouwen? Nee, dat ook niet. Hè? Nee, daar kent waar niks van doen. Of daar kent jouwen niks van doen, dat het meer waar is. Nou, wat hebben we niet gekocht, meneer? Ik vreeg je mij. Nou, maar een foto, joh. Ja, wat heb je gekocht? Maar ik zeg het misschien verkeerd. Wat? Wij met die Hollanders, hè? Ja, ben je een Hollander? Ja, ik kom uit Haarlem vandaan, uit Haarlem. Haarlem. Maar woont u hier op jouwen dan? Ik woon in de Workum, woon ik. Oh, in Workum, oké. Moet je dan naar die jouwen aan bad schieten? Sta je erop? Ja, heel snel. Ja, zeker. Oh, sta je erop? Ja. Snel? Ik maak je video, het is een video. Oh. Je neemt nog heel tijd op. Het is een video. Maar mag je het vragen, meneer? Ja. Doet u ook mee aan Dry January? Nee, doe ik niet naar mij, nee. Nee? Kent u het? Maar ik ga er vandoor, want het wordt mij te nat. Ze zeggen nog per dag verder. Ja, hetzelfde, hè? Hoi. Goedemorgen. Doe mij een Dry January met meer de wier. Ik wil graag mij daar een Dry January, maar dan vooral op het ware gebied dat heel kent. Want we hebben hier op zich al een hele wette december en dan kan wette november vol mee. Dus we kunnen wat dry's broeken. Dry. Ja, dan kom je zo'n beetje aan het einde van de midstread. Wat is het? Ja. Wat is dit? Dit is. Dit is een uurwerktechniekwinkel. Goeie. Ja, ze hebben hier een soort van tikje in de klok hier. Zie je? Maar is ook een klokwinkel. Ja. Ik ben echt in het zin kwam dit Dry January challenge, Maidos. Nuchtere Fries, hè, zeggen ze altijd. Misschien ben ik niet de enige Fries die het altijd bezopen is. Nou ja, altijd bezopen is goed ruim, maar in ieder geval de Fries die het af en toe wel eens even te diep in het glaasje kijkt. Nou, dit is het einde van een midstread. Ik weet nog dat ik je vroeg nou, bij Rijtsen, hè? Dat is een soort van bekendheid die natuurlijk uit de jouwer. Dat is een heel bekende tv-kok, kan je ook zeggen. Rijtsen Spanninga. Die had hier een restaurant en die is vooral bekend met Omroep Friesland. Maar zijn kookprogramma, het is een beetje een soort van, hoe zullen we Rijtsen Spanninga even omschreeuwen? Mag je daar meneer? Hoe zullen we Rijtsen Spanninga nou eens even omschreeuwen? Het is ook een soort van, die had wel wat van die in de tv-kok. Die kerel. Pierre Wind. Daar had er wel iets van. Beetje dat drokken, dat het Weelske wordt. Gewoon enthousiast. Leef ik gewoon positief beneden, enthousiaste. Heel enthousiast. Heel aardig ventje, hè. Ik ben wel een pekertje aan. Dus ja, zeker. Nou, YouTube. Ik heb een YouTube kanaal, ja. Wat ga je doen dan met YouTube? Waar gaat het over? Waar gaat het? Ja, nou, ik heb het eigenlijk over Dry January. Of mensen ook mee gaan doen aan Dry January. Doet u daar mee? Oh, nee. Nee? Kent u het fenomeen? Nou ja, dat is niet drinken, toch? Ja, in januari. Ja. Nou, je moet gewoon een borreltje drinken en gewoon doen. Komt alles goed. Ja, maar ik drink soms zelf wel eens wat te veel. Dus ik denk van misschien is het ja, is je eigen probleem dan, toch? Ja, maar... Ja. Ga dan maar draaien. Wat? Ga dan maar? Ga maar dan maar draaien. Oh, dry. Ja, dry. Zo, ja, draaien. Gewoon draaien. Ja. Dry January. Ja, draaien. Ja. Maar u doet niet mee? Nee? Nee, want ik drink niet veel. Nee, ja, ik wel. Ja. Ik heb af en toe wel eens... ik sta op internet te kijken en ik drink soms wel wekelijks meer dan 21 glazen alcohol. Dus, dan, dus ik heb nu met alcoholist te maken misschien. Nou ja, zware drinken, ja. Ja, overmatig. Sorry, ik moet zeggen overmatige drinken. Maar ik ben trouwens ook een zware. Ik ben overmatig en zware drinken. Ja, het is niet best. Nou, doet er wat aan. Hè? Succes. Ja. Fijn 2024. En dan we maar alle verantwoording in ons eigen hand mogen nemen. Oh, dat is ook een goeie. Ja, ciao. Ja, oké. Tot ziens, hè. Nou, bedankt. Dag, meneer. Waar komt u vandaan trouwens? Uit Boskoop. Boskoop? Ja, er nooit van gehoord. Ga maar opzoeken. Ga maar googlen. Oké, ga googlen, ja. Ja. Okay. Hoi. Ja, hetzelfde. Hoi.
Zit hier mooi eigenlijk hoor, die tv-kok? Ik weet het eigenlijk net. Wat er een rotsen verkocht, dat ken het ook echt. Dat zie je hier ooit ergens volgens mij. Special Spice Restaurant. Bistro Fred zit hier. Het is wel een beetje het eetstraatje hier. Bistro Fred. Hier is een café. De Stam. Restaurant Zuiver. Restaurant Zuiver. Ik ben een zuiver op de graad. En hier is dan Bistro Fred. Gaat, zie daar een vies van. Ik wil even schoeien. Zo. Jo, daar wel, het is gewoon meer waar. Het is waar van niks. Getver. Hey, ik ben op zoek naar drinken. Ik ben op zich wel aan het goede adres, denk ik. Alleen verkeerde tijd. Goede adres, verkeerde tijd. Kom maar. Ja, ze willen al stappen, ja. Je drinkt op mij. Je drinkt op mij, maar dry december. Draaien. Ik ga lekker draaien. Ga maar lekker draaien. Ga maar lekker draaien. Het is eigenlijk gewoon te viert om nog wat op te nemen. Ja, dit is vergatsie. Maar goed, we zien weer even nice, joh. Een hele mooie beer hier. Maar zie je, zo'n mooi beer. Prachtig. Vooral die donker waarschijnlijk heel mooi. Ah, dit is niks, jong. Gatsie. Gatsie. Hier nog echt wat op de terrein. Ja, ik reed weer op naar de auto. Ja. Ik mat. Oké. Sorry. Oh, zo, dan weet je wel zo dronken. Dan weet je wel in mijn dronken hier. Ja, ik denk, zie je maar even wat een droog plakje op hier, hè, want het is hartstikke wierd, man. Harry, Gary. Nou, goeie. Hoi. Oh, je moet je wijzen voor de karkers vanzelfs. Ja. Ik denk school hier, maar ik vind maar wierd. En wie er daar in jou? Ja. Ja, dat is al heel lang zo. Wat zei je? Kloten. Ja, inderdaad, ja. Dat is al heel lang zo, hè. Nou, ik vreeg je de meeste telkens dat ze mij doen een dry January, maar dat is meer in verband met een drank. Maar ik denk qua waar hier ook wel een dry January hakken. Ja, maar gewoon weer een burger bij. Oh, ik nog. Even zien. Hier is een beetje hoe dekt hier. Hier is ook nog meest een interview kennen hier in dit overdekte gedeelte. Hier waarschijnlijk naar een parkeerterrein van de Plusstal uit. Vond je nog een leuke video? Doe dan toe omheen. Als meisje, abonneer je dan. En laat je ook even in de comments weten als mij dat zo'n dry January of nee. Of vies het maar gewoon dikke onzin. Dat kan natuurlijk echt, hè? Ja, ik had één keer eerder bezocht, mag ik eerlijk zeggen, dry January. Toen had ik het volhouden tot 20 January, want dat was nou mijn jitje. Ik dacht van ik het nog in ieder geval tot 20 January volhoud. Dat is slagen toen. Maar ja, daarna ben ik weer in mijn oude patroon wat fossiel trekken. Ja, ik vooral in het weekend drinken prutten. Dan ben ik echt een zware drinker, zoals het zo mooi heet. Nou ja, ik weet dat het altijd mooi is, maar zeg je het wel in elk geval. Ik ga zien op internet, als je 20 of meer glazen per week drinken, dan ben je een overmatige drinker. Drink je ook wel eens op een Jan meer of 6 glazen, en dat geldt trouwens voor mannen, ja? Dan ben je ook nog eens een zware drinker. Dus ik ben een zware overmatige drinker. Een zware overmatige drinker of een overmatige? Nee, ik ben een overmatige en zware drinker tegelijk. Ja. Doe je? Nou ja, we gaan verder, want gaat ze, daar doet er net droger op. Maar even een beetje via de overdekkingen hier maar even die kant uit doen. Daar is iets. Hier is ook een tent opzetten hier. Nou, dat heb ik ook goed doen. Een tent. Minder tente. What you pick me up. Oh. Zo. Je maakt je er even droeg hier? Een tentje. Ja, lekker tentje hier even. Mag ik er onderstingen? Doe maar wel even onderstingen. Ah, wel lekker maar. Hé. Even droeg. Wat ga je daar pak vinden in deze tenten? Je komt straks met zand tekenen. Zand tekenen? Zand komen af. Oh?
Ik zal even het spul ophalen, want hier zit dit in. Sam komen naar Ja, ik reis zo weer verder, hè? Oh, je mag wel helemaal weer wachten, hè? Oh. Maar, dat denk jij nou het spul, ik ga nou weer wat spul. Oh. Ja, het is net best waar, hè? Dat is wat schandal, ja. Maar ja, wat doe je dan? Ja, net vol. Je moet het erop zetten. Ja, kijk je gaan ademhalen. Ja. Kom in de tint scoren. Ik sta in de tente. Als ik een naïster vuur, dat op sommige plakken inderdaad echt een soort van iets. Ik hou wel eens filmen, dan ik kost het til, hier is ook een naïster vuur, maar als je blijkbaar dus op een jouw rek. Kijk, we waren vaak. Zo. Hey, hond. Oh, die heb je ook, denk ik. Hoi. Hoi. Dan mag je maar even sturen. Nou, ik neem maar even verder. Ik vind het wel koud. Ik vind het wel koud hoor, hè? Ja, je hebt er lekker weer bij getroffen. Nou, inderdaad. Ik denk dat ik eens even bij jou zijn. Ja. Maar het waren heel beter ken je. Maar ja, dat kun je ook net zo van onder. Nee, dat is niet zoveel soeps, hè? Nee. Maar dat is, ja. We hebben het niet in de hand. Nee. Helaas net. Oh ja, oh ja? Ja, en één wil zo en de ander wil zo. Ja. Maar zoek je het vrede mij, meneer? Ja. Ja, ik maak ook een video, maar ik vrede meestal ondertussen net even als ik mij door een dry January. Ken je dat, dry January? Nou, ik kan het wel vertalen. Droog januari. Ja. Maar voor de rest... Maar dat je geen drank drinken in januari? Nee, dat doe ik niet mee. Nee, waarom niet? Nee, waarom wel? Oh, weet ik niet. Ja, in mijn geval, ik ben een overmatige drinkeractie op internet, dus ik denk van, maar misschien even minder. Ja, maar dat ben ik niet. Ik ben een matig drinker. Oh, ja. Ik neem elke avond 1 biertje. Oké. Oh, dat is wel. Dat is ook in het weekend. Gewoon 's'avonds 1 biertje. Ja, hè? Dus ik zie geen reden om het te laten staan. Nee, snap ik. Nee, ik drink soms ook wel eens 10 bier op, jongen. Nee, dat is maar te volle. Ja, hè? Die is hem te volle. Ja. Ja. Nee, dat Wat, hoe lang wist je op kerst bij wij? Ja, wat gaan? Nou, die haak even, naar die haak even. Zo? Nee, hoor, aan de haak. Ik ben bang dat hij Je los moet er niet meer doen. Hij mag net los zitten. Zo? Ja, ze doet net los zitten, vind ik. Oh. Ik ga je heb je er net op vast. Nou, wat ben ik weer? Ja, ben ik weer. Ja. Mooi. Ja, ja. Nou, hoi. Ik ben gewoon een soeplaap, daar kant op deel. Daar kom ik nog wel achter. Ik ben gewoon een soeplaap. Hoi. Slagen het zo? Slagen het zo, mevrouw? Ja, dankjewel. Oké, alsjeblieft. Succes, hè? Maar ik drink net niet aan waar. Wat zei je? Je drinkt net niet aan wares? Nee, waarom net dan? Oh, gewoon. Ik drink al 12 maanden net. Oh, je drinkt al 12 maanden net? Nee, gewoon wat ik drinken wil. Oh, zo. Even rust. Ja, je drinkt ons ook wel regelmatig wat... Nee, gewoon. Maar gewoon is ik al haast regelmatig. Elke Ja. weekend is ik, elke jongens even een windje. Nou, dat is heel normaal sinds Burg. Maar je bent al 12 maanden net, ga je net dronken? Ik heb nog net dronken, nee. Nou, Nee, alleen op, van nou en dan is even niet in. Maar net meer zou ik gewoon elke vreten jongen even niet nemen. Of nee, een beetje minder. Nooit erg. Is het ook regen net? Nee, van nou maar. Het is net het laten net heen gelezen. Nee. Nee, dat ben ik En niet. gin tonic zonder gin is ik hartstikke lekker. Dan ga je gewoon tonic. Tonic met citroen en ijs. Oké. Maar als er wel even een mooi glas vregen, maar als het net is een stom limonade glas drinken, dan is het lekker. Gewoon even zo'n lekker tintelend glas vregen, een cocktailglas, citroentje erin, ijsblokjes erin. En hoeft er geen alcohol bij. Maar zo, ik ga soms het idee dat ik een beetje, ik ga een verstoorde relatie met alcohol, maar ik ga soms het idee dat ik dan drink, ik wil meer voor het effect. In plaats van voor de smaak. Ja, ik weet niet meer drinken voor de gezelligheid. Oh ja, Het dat leven is zo gezellig. Ja, dat denk ik, ja. En dan is het een beetje, en dat is wel een beetje drinknamen. Ja, goed. Kijk, zo wordt er geen alcohol in. Nee. Nou, ik geloof dat... Ja, dit wordt hingen? Nou, ik weet het niet. Ik heb geen vraagtekens erop. Hadden we net de lucht ingeëerd. Nee. Nou, het waait nog net altijd, dat scheelt. Nog net. Ja, nou succes hè. En bedankt. Oh, ja, ben je er nog. Succes hè. Hoi. Oh, hier ook een beetje bij. Want dan ga ik het tekort. Ik ben nog even, ja. Maar dit, voor beta. Daar ben ik net op blijven.
Voor Beda ben ik letter blijven, joh. Hey. Voor Beda die komt letter om de beurt. Je moet echt haast hebben. De Scapino has direct 50% korting op heel veel artikelen. De Taco. Taco. Hey, Taco. Taco, Taco. Taco, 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 Taco. Taco, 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 Taco. Daar kom ik helemaal bij. Ik ben heel erg raf volgens mij. Oh, ik zie je best ik dingen onderaan. Ja, nou, zilver. Hé jongens, moet je in. Best maar weer. Hoi. Hoi. Ik ga daarheen. Ja, ik ga hier. Ja, hier terug van steekje in. En hier, dan kom ik waarschijnlijk weer achter het winkelcentrum uit. Als ik de vrouw daar neem, bel je. Die wie ik mij namelijk. En mijn zoon. En dan die we daar in het badskippen man. Op het badskippen man en dan wegwezen. Denk ik. Toch? Ja. Ah. Korte klauwen. Ik heb koude klauwen. Geweldig.